voetbal beleef je in het stadion. Koop nu je seizoenkaart bij Roda JC Kerkrade. Roda JC, Limburgse passie. Corrie Kroon Schoonhen is een bijzondere verschijning in de Nederlandse Eredivisie. Ze is namelijk de enige vrouwelijke materiaalverzorger. Roda JC TV liep een dagje met haar mee tijdens de wedstrijd tegen de Graafschap. Tien jaar geleden begon het allemaal voor Corrie. Na terugkomst van de vakantie werd ze al op het vliegveld gebeld met een interessant aanbod. Hey, ik heb een baan voor jou. Wim Frus was er toen nog tijd. Die was hier bij de jeugdafdeling, coördinator en alles. En ik heb een baan voor jou. Kun je morgen beginnen? Ik zeg, hey, is eerst even rustig aan. Ik werk nog bij Humanitas. Ik zeg, ik kan niet zomaar daar opzeggen. En daarbij, ik zal het nog met de thuis over hebben. Ah ja, ik loop dus naar buiten. Ik zeg tegen mijn man, die stond op mij te wachten. Van, hey, denk eraan, ik heb een baan en ik begin morgen met 40 uur. Ik heb niet te lang over hoeven te denken. Ik heb van mijn hobby, Roda JC, mijn beroep, Roda JC kunnen maken. Ja, en hoe vaak komt dat voor in je leven? Oké, in de mannenwereld worden soms gekkere grappen gemaakt over vrouwen, van alles en nog wat. Maar ja, daar heb ik geen moeite mee. Ik heb er nooit moeite mee gehad. Ik heb eerder altijd moeite gehad om met vrouwen een gesprek gaande te houden als met mannen. Omdat ik, sport in het totaal, daar hield ik van. En mensen die over sport spraken, daar sprak ik ook mee. Ja, en dat heb je toch wel vaker, dus dat mannen waren als vrouwen. Maar je moet natuurlijk wel gek zijn voor voetbal. Ja, heel gek. Eigenlijk heb ik thuis altijd voetbal gekeken. En op een gegeven moment ben ik, toen ik een jaar of 14 was, ben ik naar Roda gekomen. Roda komen kijken. Ik heb dat altijd gedaan totdat ik twee kinderen had. Ja, en als je twee kleine kinderen hebt en een man die wel van voetballen houdt, maar niet zo gek met voetballen is als ik. Ja, dan zeg je vlug van oké, ik blijf thuis in het weekend. Ik ga met de kinderen wat ondernemen. Wat vindt u nou het leukste aan het werk? De variatie. Het omgaan met mensen. Met de jongens en alles. De spanning wat je erbij hebt. Er komt toch een heleboel spanning soms mee. Zowel in de goede zin als in de kwaaie zin. Ja, eigenlijk om alles eigenlijk. Er is zoveel over te vertellen. Het is zo'n mooi werk in mijn ogen. Dus het is gewoon lekker. Heeft u ook nog met bepaalde spelers een bijzondere band opgebouwd in de jaren? Ja, oké. Bij mij is iedere speler zit in mijn hart. En ook als ze weggaan, dan blijven ze in mijn hart. Dus als ik ergens op de velden kom en ik zie eentje, al is het zo een kleintje van het jeugdplan geweest. Ja, ik vind het gewoon heerlijk om te weten waar ze dan naartoe zijn gekomen, wat ze hebben gedaan en zo. Maar als je me nou eigenlijk vraagt van in de laatste jaren waarvan ik zeg van oké, daar heb ik een respect voor, dan is het wel Vincent Assombre. Die jongen die heeft altijd zoveel meegemaakt de laatste jaren. En iedere keer terugkomen, nou, petje af. Ja, we hebben het wel eens gezegd van een gegeven moment van ja, Cor, zou je niet liever ook eens een keer een zoon hebben gehad? Ik zeg, kijk eens om je heen. Ik zeg, ze hebben ze in alle maten, in alle lengte, in alle kleuren, in alle leeftijden. Ouder en jonger als mij, de meeste jonger als mij. Ik zeg, wat wil ik nog meer? Keuze zat.